Welkom bij Lekker Eten maar Rijtsen. En Joert giet het door woordgeeltjes. En die zal kleermaatje met Evelien Leen. En waar zullen wij iets zien? Vaak Oorn en Beppe Triens uit Grauw. Oorn en Beppe Triens. En waarom dan? Omdat ze 60 jaar trouw binnen. 60 jaar trouwd! Waar is Joert nu daar nog 60 jaar trouwd? Nou, dan mij wij wel even nu pakken. dat mag wel. Kom op hierheen. Wilma. Oké. Nou, maar je nou maar dit Wilma weer. Dat klopt. Rijtsen. En ja, dat is Jurk. Ja, joh, verbouwen deze heerpels. Ja. Nou, wil ik wel eens even weten, waarom? Maar Evelien natuurlijk ik weet, hè? Ja, tuurlijk. Papa en Beppe. Waarom zijn die woordgeeltjes nou zo bijzonder? 300 man, die ben in 120 ongeveer, ben die hier naar de Westerijn te gaan. Ja. En die hadden een periode wennen op een stuk rijden. Ja. En die had waarschijnlijk die rappeltjes mijn naam in Duitsland bij. En samen, Het is een Duitse heerpel. nou, ik denk dat ze dat wel vergeten ben. Ja, hè? Ja, Hoe lang is het dan? honderden jaren. Honderden jaren. Ja. Ja. Maar wij willen ons graag even zien hoe de heerpels nou hier in Driesem op het land staan. Dan dollen we ze uit de groenwaai. Ken dat even? Dat kan. Dan doen we dat. Woordgeeltjes! Nou, maar even van de natuur genieten. Oh, geniet maar mooi. Ja. Even een beetje een wildernis of zo, hoe je dat jet dat zo. Ja. Maar ze even zien hoe Scott dat eronder zit. Hoeveel heerpels zitten er dan in zo'n plant dan? Wel 20, als ik geen 30 ben. Hoe smaakt het nou, zo'n jerpel? Hoe omschroei je nou de smaak van zo'n jerpel? Als ze hem goed klaarmaken, Dat doen we natuurlijk. Oh net. dan is het correct met een beetje boter erover. Boerenboter. Ja. Dat is als pest in een Engelse jorde tongen. We dollen hier even wat eruit. Ken het even? Ja, zeker. Nee, nou, net iets sneed zo zelf. Ik kom ook net. Nou, tegen ja, we smaken gewoon. Tegen bij tegen. Hè? Ja, Evelien. Wij zullen nog even de handen skimmen, we hadden woordgeeltjes hellen en wij gaan op naar Grauw en we hebben wij luxe vervoer. Wij zitten in een echte Rolls Royce en we hebben een privéchauffeur, Douwe Zielstra. Nou, Zielstra uit Wommels. Uit Wommels. Dat klopt. Hoe komen jongens zo'n fantastische auto? Nou, ik heb deze gekocht in Amerika. Ja? En de vorige eigenaar, dat was een Amerikaanse dominee. Die ging in de Rolls naar de Cherokee. Een dominee in een Rolls Royce? Absoluut, dat kende er, hè? Kan alleen in Amerika zoiets. Prachtig, hij zegt net zo mooi. Een Rolls Royce. Teken, krijg wat van rijden we zelfs. Hé, ik wil me gewoon comfortabel zijn. Ja, lekker Dus hè? dominees bak. Evelien, we zijn er. Viel ik een beetje spanning bij. Beetje. Ja? Ja. Ja? Hast het regelen? Ja. Nou ja, dan maar wat nou. Ik maar gewoon dwang. Paak en Beppe, 60 jaar trouwd. Doongiest voorop. Ja. Do verrassen, do bellen stonden. Ja. Net hoe mij praten, Nee. ik kom letter voorbij. Is Kom, goed. Ga er maar in, ga er maar in. Nou, boeien. Goeiedag. Is Beppe erin? Nee. Beppe moet ik even komen. Dan ben ik al laat ik op bed. Oh, dan moet Beppe moet er even nou komen. Nou, zeg even zitten. Je slaapt maar, hè? Alleen lekker te sliepen, man. Beppe, Trientje, kom hier eens even. Kom er eens even bij. Nou, maar eens even scherp. Beppe, Trientje. Ja, nee, nog maar net zo mal. Nou, wat hebben wij jet? 60 hier? Ja, helemaal. Geweldig, nee? Ja, hartstikke leuk. Evelien had een brief geschreven En? dat zij graag mij eten zien wil van je. Kom maar eventjes maar naar boven.
Kijk je hem even wat zien. Nou, dat is zo mooi. Want dit wordt fantastisch, jongen. Hartstikke mooi. Ja. Surprise, ja. Nou, dat was net zo mooi. Ik zou de bril kopen. Oh, zie leuk. Nou, dag buurvrouw. Ja. Nou, lekker Ike. Ja, je doet door je appels. Ja, dankjewel. Nou. Waargeeltjes. Ja, voorgeeltjes je dat door. Ja. Nou, maar jongens even zien. Zo, daar staat een privéchauffeur. Ja. In een Rolls Royce. Nou, dat is het, hè. Jongen. Nou, ze hebben het nog hebben wel. Geweldig. Hoi! Ja. Het zit mooi, hè? Het is fantastisch. Ja. Het kan het. Hartstikke mooi. Ja, want Paak en Beppe, die brengen we in deze Rolls Royce naar Oranje Water. Want daar hebben we een prachtig landgoed, want dat jet bij zijn bruidspaar. En dan gaat het door Jerpeljoer. Evelien, wij maken aan de slag. Paak en Beppe in de Rolls. En wij gaan lekker eten zien voor dit bijzondere stel. Maar het is wel zo'n spelletje. We willen wel een beetje rompelen, hè? Ja. Als ze dit doen. Ja. Maar ik vind het wel. Mijn pakenbeppen zijn heel aardig. Ze staan voor iedereen klaar. Als wij een probleem hebben, kunnen we altijd bij je pakenbeppen omklappen. Ze doen alles nog. Ze zijn nog mobiel en ze hacken mobiel, maar ze hebben een DS, dus ze gaan wel maar de tijd mooi. Ondanks dat ze al vrij oud binnen. Mijn beppe is wel vrij spontaan en als mijn beppe iets zegt, dan dat paak het vaak wel. Dus ja, ze vullen elkaar wel goed aan. En wat voor fantastisch meal hebben we nou voor deze prachtige mensen. Wij gaan de waargeeltjes ophellen en daar maken wij van een heerlijke salade. En die salade, daar doen we doorheen lekker een fris appeltje, een beetje een zoerig appeltje daarvoor ruiken. En daar komt een beetje bieslook doorheen en lekkere crème fraîche. En dan hebben we dus haardgerucht, echte, lekkere, klassieke goulash. Heerlijk! Hoe maak je dat? Nou, prachtig. Mooie, lekkere riplappen. Die snijden we in mooie blokjes. Daar doen we wat blom doorheen en daar komt de paprika. Want ja, daar komt paprika in zelfs. En ja, dat mist net. Lekkere verse knoflook, siepels komen erin. En, beste mensen, we doen wat champignons doorheen. Ja, daar komt het al, hè. Lekkere paprika poeder, een beetje tomatenpuree. Sudderen in een lekkere pannen. En dan krijg je ook dat heerlijk te garen met een beetje ries. En groenten. Want daar doen we vaske tapjetten bij. Lekker. Een feestmeal. Ja. Maar stel eens even zien. Zo mooi als dat erin waait. Dat de natuur dat zo groeien laat. Maar ze zien. En neem de tommen er doorheen en zo. En kukkel is er ook eens uit. Het is wel een soort werk. Waarom helst net een potje? Een potje? Ja. Een potje? Leer vanken. Je maakt het seizoen tergen, zou ik altijd zeggen. Dus maar horen we een ander vastgedapjetten met een ietsje vastgedapjetten, dan haal je het net uit een potje. Oké, dan wel. Zeker even de dapjetten op. Dan nog ik even de goulash. Ik wil altijd graag riplappen snijden, want dan kan ik zelfs mooie, dikke stikken vlees snijden. Ja, en dat is lekker. Een beetje verder in is net slim. Mooie grove stikken snijden. Pieper uit de molen. Zout. Even een schep blommen erheen. Ook gewoon de jerpels hier gehad. Die maar uit. En want de jerpels die maken koud naar oren door van de salade. En die regel zijn we nou. In de skiel sieren. En dan koud worden laten.
En dan maken we daar straks een lekker slaatje van. Wat voor werk doe je eigenlijk? Ik ben gastouder. Wat houdt dat in? Dat ik bij mensen oppas in de huis. Oké. Op de band dan, hè? Oké, wat leuk. Ja. Dat is een hartstikke grote verantwoording dat, of net? Ja. Dit is een nanny, dit. Dus ik moet hem heel opvoeden, ik nog of net? Ja, ik nog bed van en ja. Een beetje kwart horen? Of, Ja, dat dacht ik wel, ja. Ja, hè? Jongens, daar rennen zo die in vanzelf. Ja, daarom. Ja. Ik ben 3 jongens, dus Blinder. ja. Nou, zet hem op, hè? Ja. Ik zal nog in trots zetten. Pellen. Ja. Zo, nou, ik ga maar verder. De paprika's, de champignons, de siepels, maar wel lekker snijden. Want ja, dat is homework, hè? En denk erom meestal, als je een paprika snijdt, als je de paprika snijdt, dan moet je die altijd aan de binnenkant snijden. En ze kleer. Maar ze komen net uit een potje, hoor. Nee. Geweldig. Ziet er fantastisch uit. Deze maar we even heel kwart even sieren. Maar kan je me mooi even helpen met de goulash. Hier ga ik het vlees, alles ga ik snijden. Boter in de pannen. En dan zo eventjes dat vlees in die hete boter. Goed uitbroeien laten. Beetje paprika poeder net te volle, hè, want paprika verbrandt heel snel. Nou even omhusselen, dat het mooi kleurt. Even niet jammer dit dopje, maar even ondertussen. Ik heb het even sieren, shirt. Beetje zout erop. En straks dan stoven we de dopjetjes nog eventjes kwaad op. Nou doe het even zacht. Als dit onbret is en het heeft een kleurtje, dat ligt het vreemd, maar dan haal je het er weer uit. Zo. Deel 2. De green. Even apart onderzetten. Eerst de boter er even in. Zo, je boter helemaal oplossen. De siepels erin. Voor de pannen net schijnt te maken, ja, dat is heel leuk te zeggen. Nou, dat is wel makkelijk zijn assistent. De paprika kan je. Lijkt wel wat opereren binnen. Zo, die zet je even maar jongen. Dan doen we de champignons erin. Oké, Evelien, dan kan ik de tomatenpuree wel krijgen. Tomatenpuree is altijd belangrijk, dat even een beetje langer in zit, want er zit wat zoer in. Dat maakt er even uit. Oké, Evelien, moest even de knoflook van mij pakken. Goed uitkniepen. Ik ga nog maar zijn mesje lezen, ja. Nou, dat er even aan. Juist. Nou, Evelien, was het vlees er even bij scheppen. Ja. De pan is natuurlijk hartstikke heet, maar doe alles er maar in. Kom maar, alles er maar in. Dit is verschrikkelijk lekker. Nu moet je al die dingen, dat maakt lekker lang sudderen. Dan hebben we nog wat bouillon, Evelien. Ja. Voorzichtig erbij. Ja. Och, mijn jongen. Doe maar, jij nou maar een beetje erbij. Geweldig. Mooi. Genoeg. Dat wordt mooi lekker sudderen. Maar Evelien, Vanke, het is hastijd. Ja. Paken en beppen kan zak komen. Want de heer mag zo opraden, de chauffeur die zal ze brengen. Zullen wij maar vast naar het bordes staan? Wij gaan naar het bordes. Hupsakee, hartstikke idee. Ja, ik kom zo. Nou, dit kan net beter. Paken? Ja. Ja, mij de hoor maar even. Nou, welkom. Ja, op Veenrijk, heren. Ja. Hartstikke mooi Duitse site. Het is geweldig. Nou, Nou, we vielen ons nog heel thuis. Ja. Heren. Hieromheen, hè? Hartstikke bedankt, Jerry, dat je zo mooi te plak gebracht hebt. Nou, we hebben hier een fototoestel er ik al bij, of nee? Ja, zeker. Dit doen we alle dagen net, right? Nee, zeker. Nee. Nou, even proosten, hè, Ja. op 60 hier, jongen. Nou, het is toch fijn dat we dat blibby mooi, hè? Man. En dat we nou zo goed binnen, want er zijn heel soort die om mijn 60 hier vol minder binnen als wij binnen.
Ja, hè? Dat is je ook dan meestal nog. Hoe jong ben je? Nou, ik ren net zo hard meer, maar ik ken er wel wat. Ja, maar een leeftijd. Ik heb 82. En Beppe? Ik. 82. Ja. En nog steeds helemaal tot hoe de eren verliefd op elkaar? Nou ja, het verliefd, ja, ik wel. Maar wij beginnen toch een beetje meer kameraadschappelijk te worden. Oh. Ik weet het, het wordt meer vriendschap. Het takelt ook. Ja. Nou ja, je hebt jammer kort als een ander was een lekkere tutor. Ja. Nee. Nou ja, dat heb ik geregeld. En we straks een auto ik naar die. En we krijgen een auto ik naar Ja, hier. wist je zeker. Ja. Ik neem een steekdroege wasje op, het is fantastisch. Nou, het de Beppe Caesar, onze Evelien, die gaat dat regelen. Ja. En wat vind je hem daar nou van? Fantastisch, geweldig. Ik kan me er raar uit, mat. Je kwam, ja? Ja. Wat dan? Nou, de lijn zal lekker te sliepen, nou. Ja. En verdorie, die heeft die radbel weg. Door kan ik kom voor eerlijk bekennen. Je komt van bed al en mijn man zei van, er is televisie. Nou, ik dacht, dat kan net. Nee. Kom ik er door die door en er staat zo'n ding. Nou, ik toch nooit probeerd. Ja. Ik ben Dit er zal jou de meesten doen. Nee, nou Nee. wel. Dat had ze goed regelen, of niet? van... Ja. Maar nou even, vind je me Nee, goed niet. dat wij even aan de slag gaan? Ja, hoor, jongen, ja, wist ze zeker. Dan hebben wij je maar haast neem bij. Wij maken de laatste dingen kleer. En Paak en Beppe, die had je noffelijk in de tuin. De jerpels, die hebben koken in hun jasje. Er zit een heel tin skieltje op en die hebben ze de sa aan. Stel dat even nou maar. Dat is. En dan heb ik een verschrikkelijk leuk, nieuwsgierig machientje. En dat heb ik gekregen toen ik voor de eerste keer in de bakkerij werkte vroeger. Toen moesten we appeltaarten bakken. En toen was ik er al bang voor dat ik dat heel nou maar de handskiel moest. Ach, wel nee, zei je, dat maakt het niks uit. Dat doen wij samen. Maar het is shit. Tja. Is dat een nieuwsgierig apparaatje? Eerst in plak. In de reepjes. En dan ben ze in blokjes. De saus voor de salade. Crème fraîche, weet je wel? Zoute pieper erop. Bieslook, dat vervangt de siepel. Want als het siepel doet, dan kan dat zo verschrikkelijke sterk smaakje. Dus wij hebben mooi wat bieslook. Dan komt die appel er terug in. Even terug even vanuit de kant al terug. Dan pak ik de jerpeltjes even. Die snijden we even in plakjes. Die komen er terug in en dan komt het er even op aan. Want dat mag toch even doen, Evelien. Ja. Dan mag het even van de kant af eromheen. Probeer je dat eens even, van de kant af. Want die jerpel wordt zo vorm ook heel bloed. Ja. Hier dan nog wat zwarte pieper op. Kom maar, hè. Ietsje zwarte pieper erop. Ietsje zwarte pieper erop. Ja. Pieper. Ja. Pieper. Nee. Ik ga de handen wassen. Oeh, wat valt daarin? Oh, valt dat daar? Oh. Nou, en dit is daar. Ik zal de salade even nou, maatje. Als tu nou even naar Paak en Beppe is, want die zitten zo mooi even in deze tuin, no? Ja. Ik maak het hier nou, ik rop je hem erbij, dan kunnen we zo aan tafel. Ja. Dan keep ik altijd bij een doe-het-zelfzaak gewoon van die ringen. Die lees je saap op bord. Dan hebben we de salade. En die doen we er zo in. Schuntjes een beetje onderdrukken. Zo. En wat zie je? We gaan een heel mooi taartje. En daar komt bij. Mooie, rauwe ham. Die lezen we er zo mooi op. Plakje of 12 draaien. Iets beetje slaat. Een zeenheiken van 7 minuten.
Dan is hij net helemaal droog van binnen. Dan komt bij een licht stukje tomaat. Een licht stukje grien om het laatste aan te maken. En een paar druppeltjes dressing eromheen. 60 jaar trouwd en we starten met een fantastisch waargerecht van woordkeeltjes. Op tafel. Haast er wat voor uitzitten moeten vijgen? Nou, Maar die nou gewoon. We zat bij jullie. We beginnen maar de woordkeeltjes. iets smakelijk. Lekker eten. Ja, dankjewel. Geweldig, wat hij het mooi van kan maken. Ja. Het is goed in te nemen, dat valt mooi. Mooi hè? Ja, ja. Heerlijk. Dit smaakt het nog meer. Oké. Dus ik moet vaker iets serveren. Is het net zo dat deze paken nog gewoon mijn Nintendo DS speelt? Nee. Nee. Toch? Du hast een Nintendo toch? Oh ja. Ja, dat was Nou ja. Ik denk, ik ben toch wel goed informeerd. Daar praktiseer ik niet zo dat hij denkt, zij iets, jongen. We gaan 1 keer in de week gaan we dan naar de gymnastiek en mijn man gaat 1 keer in de week te kaarten. Die hoort dit bij en ik hoor dat bij. Oh, maar je gaat goed verdeeld again. Ja, Nou, nou. dat ben ik wel verplooien. Ja, wel. Ja. Ja. Frisse dopjetten, maar lekkere goulash en heerlijke ries. En dat giet zo. De ries. Beetje boter in een koffiekopje doen. Rieskooitje erin drukken. Ting. Magnetron. En dan op het bord. Zo. Onze wereldberoemde goulash. Dat lezen we erbij. De dopje. Ja, daar hebben we verschrikkelijk volle werk van. Althans, Evelien. Ik ga ze koken. Dat duurde 3 minuten. Maar ja, het resultaat is er. Heerlijk. Het haatgerucht. Ja, Lekker eten. Ja. Doe ik, hè, Evelien? Ja. Vooral de dopje hebben goed proeven. Wij gaan nog even 1 liedje uitsmieten. Nog een liedje presentje. Misschien wil Beppe dat wel even uitpakken. ja, dat cadeautje zal ik eerst even uitpakken, maar zo dat eten mag ik niet koud worden, want dat is Nee, ook nou zonde, ja, want maar- dat is heel heel saai op best op dient. Nou, zeg het even, ja. Het is wit van onderen. Wij in Jet. Oh, puzzel. Dat jouw horen van puzzel. Oh, schitterend, dan mag je eens even zien. Van u. 1000 stikjes. Toen we Ja. 50 jaar trouwd werden. Ja. In Weiden. Het is de complete familie. Ja. Een hartstikke dikke tuutwanker. Hartstikke mooi. Graag Prachtig. Hartstikke leuk. Graag die bak. Ja. Hartstikke mooi. Jongen, jongen, 1000 stukjes. Ja, we worden. Mooier kan je het net krijgen. 60 jaar te garen en puzzeljaart je leven ervan afhangend en nog steeds gelukkig. Wat kan je toch op een simpele manier mensen verrassen met een goed meal? Ore week ben we er weer, maar nieuwsgierige gasten in lekker eten, maar rijden. Hij is heerlijk. Is dat? Ja.